Styron, Pieterse van Vredenburg. Ek is gebore in Vredenburg. Groot geraak in Vredenburg. So, is amper so, ja, ek behoort mos in Vredenburg. So is dat. Ja, en my opgroei, my opgroei was ook maar die mekaar opgroei geweest. Eerstens, van papa af, het ek goed geraakt met mijn oma en opa. En, maar nou, ja, zijn mijn neefs en zo, het ik me zo samen goed geraakt, maar dat is meestal bij parties en zo uit geweest. En zo heb ik me nou alle voetsporen ook nog gevolgd. En van 9 jaar oud, about 9 jaar oud, toen kreeg ik mijn eerste glaasje bier. 9 jaar oud en dat was op een jaar geweest. In de half toen was ik geëxposed met drank en zo. En verstaan zo in gangsterisme ben ik deel geworden. Ik was een bad boy geweest. Ik was dus al jaren gehad en zo. Zeg maar van mijn laarschool af, van laarschool af tot hogeschool. Even tot bij matriek, tot in matriek. Nog steeds partijtjes gewoon naviken terwijl die examen ook anders.